Dag, lieve kindjes. Sinterklaas is nu nog in Spanje. Maar de boot staat klaar om te vertrekken naar Hasselt. En deze week zaterdag kom ik toe aan het kanaal in Hasselt met de grote boot vol met cadeautjes. Hoor de wind waait door de bomen, hier in huis zelfs waait de wind. Zou de goede Sinterklaas is helemaal klaar om naar Hasselt te komen. Zaterdag zullen vele kinderen de Goedheiligman verwelkomen aan de kanaalkom. We hebben zaterdag 2 zwarte pieten die de aankomst van de Sint gaan voorbereiden. En we verwachten Sinterklaas zelf om 2 uur aan het kanaal. We hebben aan het kanaalkom dit jaar een heel pretpark voorzien met animatie vanaf 12:30. En om 2 uur verwachten we, zoals ik zei, Sinterklaas. En dan gaan we naar het stadhuis. En daar is opnieuw een heel programma voorzien met een jeugdband. En daar kan de Sint ook bezocht worden. Kinderen kunnen daar een tekening afgeven aan de Sint. En ze krijgen daar ook wat snoep van. Laat een zwarte piet en ook het paard vergeet ik niet. En we zingen en we lachen en we maken veel plezier. De Sint zit nu nog vol ongeduld te wachten op het terras van zijn Spaanse villa tot de pieten zijn boot met pakjes hebben gevuld. Het weer is heel goed in Spanje. Het is heel warm. Maar ik heb gehoord dat zaterdag in Hasselt ook goed weer gaat zijn. En dat vindt Sinterklaas heel fijn. In Hasselt binnenkomen is voor Sinterklaas altijd iets bijzonders. Weet je waarom? Omdat er zoveel brave kindjes komen naar Hasselt als ik binnenkom op de kanaalkom. van die beste Sint. Een mantel met een zweep erbij. Vorig jaar was het heel goed in Hasselt. Er waren heel veel kindjes en de pieten hadden heel goed hun best gedaan. Ik ben binnengekomen aan het kanaal met mijn boot en toen ben ik op mijn witte paard door de stad gereden. En achteraf heb ik cadeautjes uitgedeeld op de trappen van het stadhuis in Hasselt. Weet je, sommige kinderen hebben al een tekening gemaakt, nu al, die hebben die naar Spanje gestuurd. Kijk eens, die Emmy, die heeft een mooie tekening gemaakt van Zwarte Piet. Mooi, hè? En deze allemaal blokjes gekleefd, dat vindt Sinterklaas ook heel mooi. Alle kindjes mogen een tekening meebrengen, want in de scholen van Hasselt hebben wij tekeningen om het in te kleuren laten uitdelen. Die mogen ze allemaal meebrengen. De boot van Sinterklaas wordt zaterdag om 2 uur verwacht in de kanaalkom. Daar kijkt hij in zijn boek en zal hij alle brave kindjes belonen met lekkers. Wel, alles van de kindjes staat in mijn boek. En als ik in mijn boek lees, kan ik zien hoe braaf de kindjes geweest zijn. Tenminste, als die Zwarte Piet weer dat boek niet laat liggen op de boot. Want dat is al een keertje gebeurd. Ik zal het hem zeggen dat hij dat niet mag vergeten.